Kraswijk met chops op. Ooit waren de twee deelbussen. Jij komt hier. Ze raakten elkaar aan. En jij hebt... En toen, opeens, BAM! Jij komt hier zo Is ontstaan. mij. Treffer Ziegen en Moe Jumpshot. Jij komt hier. Hallo mensen, Welkom bij DLM TV. ja, onze eerste kennismaking met jullie en jullie met ons. Hoi. Hoi, nee, zonder. Ja. Oké, maar mensen, wij zijn dus Treffer Ziegen bij Moe Jumpshot. Wij gaan jullie filmpjes laten zien op YouTube, gewoon dagelijks filmpjes vloggen, Sketches, gameplays. challenges, dat soort dingen. Alleen wat we niet gaan doen, vaak misschien als we jullie een miljard keer gaan doen, is deze. Jij komt hier in de sittard. Jij komt hier in de sittard. De Leo Challenge. Want hij heeft het al eens gedaan. Hij had dit. En ik heb het 1 keer 5 seconden op de top gedaan en ik had een week lang geen gevoel in mijn top. Dus fuck die Jij challenge. komt hier. Pijnlijk. Jij weet niet wie ik ben. Jij komt hier en jij zegt tegen mij. Kijk, ik heb toch van... Nou, vergeet me Ik moet echt Vergeet me Ja, ik ook. Vergeet me Nee. Vergeet me Oké, maar dus mensen, Dit is het aankondiging van ons kanaal. ja, Jij. we hebben niks meer te zeggen, dat kun Dus je we best gaan wel maar. Jij komt Ja, hier. later. Doei. En jij komt hier. Jij komt hier zo te mijn praten. Wow. Jij komt hier zo praten met